Als onderdeel van de maatregelen in verband met COVID-19 is samenscholing van meer dan 10 personen niet toegestaan. Ook deze bepaling dient volgens Humphrey Naarden van het Korps Politie Suriname serieus te worden genomen. Op sociale media zijn er beelden waar te nemen van jongeren die zich in grote getalen ophouden op speelvelden. Het is nog geen 6 uur. 6 uur nog niet zitten, boy. 6 uur nog niet zitten. De Marie die heeft voor 6 uur geschoten naar Kampoorden. Dat waarschijnlijk de nog horen aan een aantal massa mag de na een bepaalde pressie op een bepaald moment. We hebben ook een regeling dat nummerlijk 10 sma mag de bij elkaar, zeg maar. Als je dan 15 man schoot tot 3 op tegen jou, want dan 15 man knap, dan 15 man moest wakker worden. Want een maatregel is duidelijk, vanwege COVID zijn niet meer dan 10, maximaal 10 mensen. Een momentje met 11 mensen staan, een momentje dan 11 man, iedereen overtreden tegen om COVID zijn. Dus dan, je moet rekenen aan zaten. Want dan is samenscholing toch, en dat nog mag. President tak en duidelijk en president mag tak dat hij vanwege geen autoriteit dat vanwege COVID en president nu dwars aan dat voor die Peru nu maar naar voren veilig president tak luku nummer 10 maar en in feite zou een president voor zijn naam tak dat bijna ik kan zien heel grond tabu alleen president voor Amerika en zo en geven aan toe dat luku op grond voor a verspreiding van virus. Volgens Naarden is het de verantwoordelijkheid van iedere burger om serieus om te gaan met de eigen veiligheid. Tegen burgers die het niet nauw nemen met de vastgestelde protocollen zal worden opgetreden. Nou, het is gewoon puur koppigheid. Zeg maar, hoe noemen ze dat? Stoerdoenerij. Weet je, waar er niks voor nodig is. Want die COVID-virus... Dat COVID-virus kent geen stoerdoenerij. Als het eenmaal in je lichaam komt, heb je een groot probleem. En uiteindelijk kan de samenleving een groot probleem krijgen. Want één persoon kan zoveel mensen besmetten. En daar moeten wij als samenleving voorzichtig mee zijn. En daarom ik weer terug, omdat kijk, het gaat niet om de persoon zelf. If you want to take a risico om iets te gaan doen waarbij je besmet kan raken, is jouw leven... Go ahead. Maar als jij ziek bent en je komt tussen anderen die misschien zich houden aan dus die social distance, handen wassen, weet je. En je maakt die mensen ziek, dan kunnen we dat niet hebben. Dus als je jezelf niet wil beschermen, is up to you. Maar wij als overheid is onze taak en wij als politie zijn de werkarm van dus die overheid om ervoor te zorgen dat andere mensen beschermd worden. Desnoods dan tegen jou, die willens en wetens dat risico neemt om COVID-19 geïnfecteerd te raken.